Dit is het beruchte gasdrukverdeelstation dat de Huizemus hadden al een skoft drukkoemaitje. Netbeheerder Enexus begon met de bouw zonder de bewoners daarvan op de hichte te stellen. Ze vinden het maar een nuver plak voor zo'n station. Zo'n druk hoekje in een bocht van een dik, daar zet je toch net zo'n ding del. Ja, wat is daar dan het probleem van? Van het gevaar van wat je is. Ben rennen hier altijd bij ons en dan zeggen wij van, is dit wel veilig? Is dit wel veilig? Waarom moet het hier? Maar het station zou ik vooral onsjog wezen. Mijn mem en ik wonen hier al meer dan 40 jaar op dat adres 22. En dan krijgen we een blauw, een groen hakje voor onze ruten. En mijn mem heeft altijd 40 jaar lang de stoep zien naar de squallen met de squallenbaan. En het uitzicht is weg. Dat vindt ze verschrikkelijk. De gemeente Ljouwert neemt de klachten serieus en had de bouw daarom voor eerst stil aan. Nou, ik kan me niet voorstellen dat we niet tot een oplossing komen, want we kunnen dat hokje verplaatsen, we kunnen het beveiligen, we kunnen het een ander kleurtje geven. En ik reken erop dat we na goed overleg een beslissing nemen en dat de buurt daar ook tevreden over zal zijn.